In onderin naar de gemeenteraadsverkiezingen jaren we politici vaak zeggen dat het oors ken. Maar mat ik alles oors? De jaren is er ook een soort juist wel goed gaan. Er zijn best wel een soort succesverhalen hier in Dantemdeel. Een van de mooie verhalen vind ik dat we vanuit de coalitie en vanuit de oppositie zorgen hadden dat uiteindelijk de Ben van de Sprankeling net Utelkoor hoeden in dan wat, maar Bielko bleven kon. Uiteindelijk wie het zo dat eigenlijk de Sprankeling wat te liet bouwd weer, de wie krapte. Deels hebben ze betocht om een aantal groepen naar de Saat, de oude locatie van de Saat te brengen en dat die daar hun onderwijs gaan doen. Dat is op zich een goed idee, voldoet ik onder verordening van de gemeente zelf. Alleen als het juist naar de scholen dat die nou correct eigenlijk ingeworden is, laten we dan zorgen dat deze groepen bij elkaar blijven kunnen. En zo hebben we ons nek uitstutsen naar de lokale politiek. Dat is lukt. En daardoor hebben we eigenlijk best wel impact maken hier in dan wat. En dat vind ik heel mooi. Daar ben ik grutskop. Wat deze keer geen verkiezingsonderwerp meer is de Keepsnijn in Dantemadiel. Is dat dan ook een succesverhaal te nemen? Het is krekwaarst het vreugdst. Wat mij betreft, wij gaan nooit vooropronnen in de Polonaise over dit onderwerp. Maar ik snap best dat een heel soort mensen zeggen, wie kan dus gewoon gaan. Watersnijnsreest graag behouden wil, kent door de inzet van de gemeentepolitiek nog genietje van de hertenkampen. Ik vind het ook een succes omdat er nog herten binnen. En er was op een gegeven moment een beleidsvoorstel in Den Haag. En die zei, hertenkampen in Nederland wordt net meer ha. We willen net meer dat die beesten vanwege dierenwelzijn op deze manier houden worden in Nederland. Wij vonden dat zwier trokken. Nou gaan ze echt door een grens heen. Dit is te gek. Een mooie voorziening hier in Dan Waartek van onderop. Maar we net een nek omdraaien. Die herten die doggen de ta. Daar maar we goed op passen. En die voegen kwaliteit aan ons dorp. Laten we daar alsjeblieft afblijven en een beetje nuchter daarmee omgaan. En toen ben ik in de pen gekomen. Had ik een motie schreeuwen. In heel soort orengemeenten is een vergelijkbare motie oornam. En toen ben de brieven naar Den Haag in en die had zijn beste minister. Dit doogt net, dit met oors, dit maar we echt net willen. Wie wil dus hertenkampen behoren. En uiteindelijk kwam het besluit, wie zullen er van de maatregel wordt introkken en de hertenkampen kunnen blijven. Prachtig mooi. Dat is dan een lied succes, maar wel van onderop, vanuit al die gemeenten eigenlijk veroorzaakt.